на колице, гармонь, бревнышки у хаты. Эх, достала мать Россия, улетает. Ik ga hier een jongen naast mij te staan en die heet Jan. En Jan die had last van een kringspierprobleem. Hij had nogal van die reeachtige bultjes erop en hij weet net terug wat het is. Nou, dan kan ik het wel vertellen natuurlijk, maar eigenlijk moet Jim hulp daarvoor inschakelen. Weet Jim eens wat het antwoord is en hoe we dit verhelpen kunnen, tiger bij tiger. En dan moet het ook maar ophouden. En als het net ophoudt, dan blijf ik nog even langer staan. Want als ik deze minuut aanwijzen maat, dan blijf ik hier al een hele minuut lang staan. En dan doe ik een slokje uit mijn flesje, ja. Dan zeg ik, dit smaakt het weer poer best. Ja, nou dit is Garieke, die wil ik even een hooi zeggen. Kom even Garieke. Garieke, wat net benauwd van die skieters hier. Ik ben al benauwd dat ze hier op zijn peel komen. Dit is wel mooi goed trouwens. Een real lolly-stakje erbovenop, dat is wel mooi uitvoer. Prachtig zeg. Nou, na 4 seconden. En dat wil helpen, helemaal het probleem van Jan.